weken lang binnen de skippen Zuiderzee en Alida net samen charterskippen, maar 3 studio's vult met instrumenten en opnameapparatuur. Onder de bezielende leiding van Jan Tekstra zullen 3 Zweedse en 3 Frieske songwriters een week lang nieuwe nummers schreeuwen en opnemen. What do you expect this week? We expect, I don't know, we didn't have anything in mind, I guess. We just talked about it. It's a great upwarming for the shows. And did you make some preparations, some lyrics or? Yeah, you always have songs, I guess. You always have lyrics or songs, but you always have some ideas and some like small fragments of songs. Maybe you can use it here, like someone else can put their ideas to it, something. So, but I can't say I've prepared myself. We'll just see what happens, and it's like a fantastic environment here, I think. It's very interesting to meet new people to write music with. I don't know who they are or what will become of it, but it's great. Het binnen renommeerde muzikanten die de organisatie uit Zweden oerkomen litten had. Mac begon 18 jaar solo, maar formeerde al gauw de band Hyacinth House en speelt nu geregeld in Nederland. Ek Ola, zanger van de band Moonbabies, is al 10 jaar actief als schreeuwer, maar ook als producer. Ola werkte bij Geleeks met Andy en die had nu zo'n 4 jaar een succesvolle solo-carrière. We hebben gekeken dat ze in ieder geval muzikaal gezien bij elkaar liggen, maar niet dat het allemaal te veel weer bij elkaar ligt. Want anders er moet ook een beetje spanning zijn bij het proces, het creatieve proces. Dus ze moeten elkaar uit kunnen dagen om hun eigen kaders zeg maar, te verbreden. Dat ik ook Heeft er een beetje zin in, Mirjam? Ja, ik heb er heel veel zin in. Ja. Geen idee wat ik moet verwachten. Maar het is ook wel even lekker, gewoon een weekje weg. Waarom is anders? Maar in de boot is het warm, denk ik. Gaan we nu ondervinden. Mirjam Timmer van Twarres, Meine Talma en de iets minder bekende Laurens van der Meulen, die toetsenist is van de band Champarlet, binnen voor Friesland van de partij. Is dat daarin of helemaal niks? Dus blanco? Nou, ik heb net zo volle dienst zodat ik nou een heel soort kan doen. Dat is het idee. Succes, hè? Dank u wel. The way through Rice River, straight into the sky. Time's no longer an enemy, but a blessing to fulfill. I need some time on my mind. I need someone being kind. I need some time on my mind. I need someone being kind. De bedoeling is dat de muzikanten elke dag maar in mijn oors een nummer schreeuwen. De eerste dag dat ze bij elkaar weer hebben ze machinaal een versje maken, gewoon voor de grap, maar een heel leuk versje. En juist dan hebben ze bij elkaar stikken 6 versjes geschreven, maar de verschillende teams. Nou, dit is eigenlijk het nummer wat hier nou op zit, dus wat ik nou aan het doorzetten ben op de computer, dat is een nummer van Andy en Mirjam. En vannacht hebben ze dat opgenomen. Tenminste, ben ik bij geweest met de iPod. Ik heb gewoon opgenomen en dat zet ik nou in de computer en probeer ik gewoon alles bij elkaar te zetten. It's nice to play with different kind of musicians because if you play with your band for a long time, you have different characters and you always it's the same kind of work in progress all the time. Here it's a different kind of progress and you're also a little bit afraid of stepping on each other's toes. So you're a little bit afraid and then in the end you do something pretty good and you have ideas and I think for me I'm more open-minded here. It was hard in the beginning to open up the way you do at home. But, I think in a couple of days it will be great. We're sitting on a ship called the Southern Sea.
ben echte componisten, ben ideeënmeeskens, zeg maar, intuïtieve ideeënmeeskens. En als een eerste jongen bij elkaar zitten en dan wordt het dadelijk zo machinaal een versje schreeuwen. En natuurlijk ik om elkaar jaren lid wat ze dagen en dat schept een bon. En dan blijkt ik wel dat er helemaal geen grens is in die zin van Zweden of Holland of wat dan ook. Het is meer ervaring, denk ik. Ervaringen opdoen dan echt leren. Want ik ben, vooral de Zweedse jongens, ik ben wel aardig begaafd in instrumenten. Wij hebben al direct wel, ik ben de jongste hier, maar iedereen heeft al wel ervaring. Zeg maar. Dus ja, je wisselt gewoon uit wat je kent, om zo te zeggen. Het is net zo dat ik dingen zien kom waarvan ik denk van wow, wat gebeurt er nou? Nee, dat valt mooi. Love's for drowners, so they say. Malice walks upon the wall. Doelstelling van het project is dat de muzikanten kennis delen en daardoor beter worden. Maar dat is net het enige. Ik willen de subsidieverstrekkers en de organisatie het Noorden promoten. En wil als gadelijk plak om de creativiteit de vrije loop te laten. Ja, we zijn een Noord-Nederlandse instelling en we willen ook Noord-Nederland echt profileren als kraamkamer van nieuwe popmuziek. Het is een plek waar het is een innovatieve en creatieve mogelijkheden kunnen worden ontplooid. En we willen eigenlijk het in Friesland het schrijfproces laten plaatsvinden en het in Groningen tonen. Yesterday you worked with Miriam. Yeah. And did you like it? Yeah, it was like a perfect match, I think. Yeah. We hit it off really well. Yeah. We had a great time, and the melody, the whole melody to the song came in 5 minutes. Then we went, grabbed a couple of bottles of beer, talked for a couple of hours, and then we started writing the lyrics. Didn't seem like work. More play, more play than work. Dinsdag vaarden de muzikanten al richting Grens. Werd ze van een midje onkaan binnen om de hagelnije noemers aan een internationaal publiek van muziekbobo's jaren te litten. En waar weet jaren we oer een tijd wel Laurens op een plaat van Mac en Andy op de nije plaat van Miriam. Heel oud, maar daar je